Komende groeiseizoen gaan we schapen inzetten bij ons bermbeheer. We proberen daarmee onze ecologische groenstructuren te versterken en gezonde bodem te houden. De schiepenbedrijf zetten we in voor plakken waar we meer met groot materiaal komen kennen. En om plakken te zien waar we de biodiversiteit wat meer omheen krijgen. Wij hadden dus Schoonebeke schiep. We hadden dat een schiep die grote schiep binnen, omdat ze grote verder kunnen. Hè? Want het is natuurlijk, we komen te wakker proberen te begrazen. Begrazing wordt ingezet in Jouren, Lemmer, Sint-Nicolaasgaar, Langweer en Balk. De groep grut is een beetje afhankelijk van het gebied. We hebben bijvoorbeeld in Balk straks een volle grutgebied dan in Sint-Nicolaasgaar bijvoorbeeld. Ja, en de ene keer dan zullen er 50 of 60 rennen zitten, maar ik ben blij dat er 150 komen. En dan sluiten we zijn gebied af voor een x aantal dagen. Aanwezen hoe de voorafhand ervoor staat. En dan graden we het al, of je wacht er lang dat de voorafhand uitgroeid is. Zeg maar. En dan geven we een volgende stuk af. Als wij van gemeenten, van Dwarm naar Dwarm, zeg maar, dus van Jouren naar Balk, maar dat zult op het trailer komen. Die afstand is wat te groot. En we moeten volle snelheid in doen. Maar als we in een gemeente zelfs als Jouren bijvoorbeeld, of in Balk zelf. Dan zullen we proberen om alles met hoen en met barkolie hoen de kunst te verplaatsen, gewoon twaalf tot de wijnweekend hen. De biodiversiteit die we bevordert heel, omdat de echte verschillen krijgt in die gijsland, waar vlinders dan weer en insecten die horen van de net de kwadgijsnet. De ondergrond natuurlijk, die wordt bemest, daar komen we mee op bouwen, daar verretten de vogels weer van. Zo ben ik heel veel dingen, ja, wat al je maar met koorten aan heeft.